Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. Fijn dat u weer op de hoogte wil worden gesteld van alles wat er speelt op Curaçao. Want er gebeurt veel op Curaçao en rondom ons heen. Daar gaan we nu aandacht aan besteden in deze uitzending van Extra Journaal. Eerst met de 7 belangrijkste nieuwsberichten en na de reclame gaan we wat dieper in op actuele ontwikkelingen. Laten we beginnen met het belangrijkste nieuws. En dat is een treurig bericht. 2 mensen zijn omgekomen bij een brand in Steenrijk. De brandweer en de politie kregen vanochtend om 1:30 s'nachts een melding van een brand in de Nijmegenstraat in het gedeelte in de wijk Steenrijk. Uiteindelijk bleek dat de brand zo ver ontwikkeld was dat de brandweer niet veel meer kon doen. In het huis woonde een moeder en een kind in een rolstoel. Beiden zijn moeilijk te been of gehandicapt en konden niet uit huis komen na de brand. Ze zijn dus allebei overleden. De brandweer onderzoekt de oorzaak van de brand, maar het is in ieder geval een hele treurige situatie. Sterkte voor de familie. IPCO van start in Den Haag. Het Interparlementair Koninkrijksoverleg is in Den Haag begonnen. Dus een flinke hoeveelheid parlementariërs uit Aruba, Curaçao en Sint Maarten gekomen. In totaal 29 en ook is nog Quendel Mercelina uit Curaçao als toehoorder. De officiële lijst van politici uit Curaçao is 7, uit Aruba 12. Dat gaat dus om veel mensen. Niettemin zat de stemming er goed in vanochtend bij de opening van het IPCO dat tot en met 5 juni duurt. De voorzitter van het Curaçaose parlement, Charetti America Francisca, gaf aan dat er veel aandacht zal zijn onder meer voor het klimaat, dat juichte zij zeker toe, maar ook voor andere onderwerpen, zoals de vraag waarom er na 150 jaar na de afschaffing, of 160 jaar na de afschaffing, nog steeds geen nationaal slavernijmuseum op Curaçao is. Niet op Curaçao, dat er nog geen nationaal slavernijmuseum binnen het Koninkrijk is. Ik moet het goed zeggen. Na de reclame meer aandacht voor het IPCO. Nu gaan we over naar de rechtszaak van het CMC. En dat gaat over de medisch specialisten. Gisteren was er een lange zitting die meer dan de ochtend in beslag nam. En het gaat over de zaak die het CMC is aangespannen tegen de overheid. Volgens het CMC namens de medisch specialisten zouden die niet onder de wet normering topinkomens mogen vallen en zou de overheid dus niet de salarissen van de medisch specialisten mogen beperken. De overheid is het daar niet mee eens. Er werd onder meer gesteld dat door het CMC dat medisch specialisten momenteel niet meer, maar zeker niet minder dan 295 gulden per jaar kunnen verdienen op Curaçao. Volgens de advocaten van het land is het bedrag niet correct en kunnen medisch specialisten tot 41.000 gulden per maand verdienen op Curaçao. En dat moet meer dan genoeg zijn, dus het land wil er niet aan tornen. Die stelt gewoon dat de medisch specialisten onder de wet normering topinkomens vallen. De rechter heeft het allemaal aangehoord en zal op 14 juni uitspraak doen. Veel problemen bij werknemers op Curaçao. Dat is vandaag een artikel in de Extra op basis van uitlatingen van Arthur Nivillac, directeur van Optima Arbodienst. Hij geeft aan dat hij het nog nooit zo slecht heeft gezien. Veel werknemers op Curaçao hebben schulden, ze lenen geld op straat, worden bedreigd daarvoor, hebben te weinig geld om hun familie te onderhouden. Er zijn veel zorgen, het heeft allemaal te maken met de financiële situatie op Curaçao na corona, maar ook met de hoge prijzen die moeten worden betaald in de winkels. En volgens Arthur Nivillac moet er meer aandacht voor komen, want veel werknemers gaan met hoofdpijn naar het werk omdat ze niet weten hoe ze hun financiën rond moeten krijgen. Gepensioneerden die uiten hun zorg. Gisteren heeft een delegatie van verschillende organisaties die opkomen voor de belangen van gepensioneerden op Curaçao een ontmoeting gehad met minister-president Gilmar Pik-Pisas. Ze hebben een brief, een herinneringsbrief overhandigd, want begin dit jaar in januari hadden ze al eerder gevraagd om een vergadering met de overheid, omdat ze zich zorgen maken over de pensioenen die ze krijgen via de APC. Het gaat om de delegaties van de APVO, UPA, UPT, APPK en MPK. De voorzitter, tenminste de woordvoerder namens deze organisaties, is Oswin Martina.
Illegale veroordeeld voor het verbouwen van marihuana. De rechter heeft gisteren 2 Venezolaanse mannen veroordeeld. Het gaat om een man van 22 en 55 jaar. Ze hebben een gevangenisstraf gekregen van 100 dagen celstraf en 200 dagen voorwaardelijk. Omdat ze verantwoordelijk waren voor de verbouwing van marihuana en er meer dan 1100 marihuana planten bij een plantage zijn weggehaald. De 2 mannen zijn 3 jaar geleden op Curaçao aangekomen en zijn sindsdien illegaal. Dus volgens de rechter is de kans groot dat ze na het uitzitten van hun gevangenisstraf terug naar Venezuela worden gestuurd. De douane op Curaçao rekent mogelijk te veel. Een ander interessant artikel vandaag in de Extra, waarin staat dat de douane mogelijk te veel heffing legt op geïmporteerde spullen. Er zijn rechtszaken begonnen tegen de douane. Het gaat allemaal over de verzekerde waarde van spullen. En volgens importeurs betalen ze te veel aan de douane. En dat heeft weer nadelige gevolgen voor de uiteindelijke prijs in de winkels. De Extra houdt het in de gaten en wij houden het voor u ook in de gaten. Mocht er meer duidelijkheid over deze rechtszaken komen. Dit was het belangrijkste nieuws tot nu toe. We gaan nu over naar de reclame. En daarna zijn we terug met meer nieuws. Esse mas novo de Pizza Hut? Not un pizza mes. Esta cheesy, crispy e naco diferente ingrediente. Maneira pepperoni, buffalo chicken, chicken bacon parmesan of carne. E essa aqui tá começando a 15 florin junto com soft drink de 16 ons. Suficiente para 2, para e breve de 1. Novo de Pizza Hut. Pizza Hut melts voor de 15 florin. Pizza Hut, for the love of pizza. Ik gaf het net al aan, de IPCO is begonnen, het Interparlementair Koninkrijksoverleg. En daarbij bij de opening sprak onder meer Americo Today als voorzitter van de commissie die zich bezighoudt met de verhoudingen binnen het Koninkrijk namens het Curaçaose parlement. Hij zei een bijdrage te leveren over de situatie op Curaçao. Nou, die is goed wat betreft de financiën onder het kabinet Pisas 2. Dat heeft hij 3 maanden geleden bij de andere IPCO ook al aangegeven. En volgens hem is de regering hard bezig om te zorgen dat de financiën op Curaçao zo goed mogelijk zich kunnen ontwikkelen. Daar hoort onder meer bij dat de grenzen geopend zijn met Venezuela. En dat noemde hij heugelijk nieuws. Tegelijkertijd had Codé toch nog wel wat opmerkingen daarover, omdat Curaçao vindt, omdat de regering vindt dat er meer ruimte zou moeten zijn voor onderhandelingen, voor zaken doen met Venezuela. Zoals bekend zijn de grenzen met onze buurland Venezuela sedert februari 2019 formeel gesloten. De heropening van de grenzen heeft 4 jaar lang op zich laten wachten, voorzitter. Maar het is kabinet Pisas 2 gelukt om deze begin dit jaar op een gefaseerde wijze te heropenen. Desalniettemin kampen wij in de relatie tot Venezuela alsnog met een probleem waar Curaçao als deel van het Koninkrijk uw welwillende aandacht en steun voor vraagt. Het is een gegeven dat ondanks de opgelegde sancties, onder andere de Verenigde Staten zelf en Nederland, zaken zijn blijven doen met Venezuela. Zo is de Office of Foreign Assets Control, OFAC, van de Verenigde Staten recent overgegaan tot het vernieuwen van bepaalde licenties voor oliebedrijven zoals Halliburton en Chevron voor hun operatie op en met Venezuela. Voorzitter, uit internationaal nieuws valt eveneens te concluderen dat de Verenigde Staten en landen uit Europa bereidwillig zijn wederom openlijk zaken te doen met Venezuela, mede door de gevolgen van de oorlog tussen Rusland en Oekraïne. Alle stappen lijken in de richting op het steeds verder versoepelen van de sancties tegen Venezuela. En dit allemaal met het oog op het welzijn voor elk individueel land. Daarentegen gelden de internationale sancties van OFAC tegen Venezuela nog altijd voor Curaçao als land. En zien wij ons hierdoor verhinderd in de inhaalslag van het verloren zakenrelatie met Venezuela. Pisca Grande
dan kom je Chikina. De grote vissen eten de kleine visjes op. De grote vissen eten de kleine visjes op, aldus Americo Today, voorzitter voor de commissie Koninkrijksrelaties van het Curaçaose parlement, die daarna ook nog een duidelijke oproep aan de Nederlandse politici deed hierover. Hij gebruikte daarbij nog een ander, ook zeer duidelijk Curaçaos gezegde. In het bijzonder vraag ik mijn collega's van de Tweede en Eerste Kamer der Staten-Generaal om de Nederlandse regering aan te sporen hun bijdrage te leveren in het zowel het versoepelen en uiteindelijk, voorzitter, elimineren van de sancties als in het sluiten van bilaterale overeenkomsten met Venezuela, zoals de visumplicht voor Venezolanen. Naast artikel 3, voorzitter, kent hetzelfde statuut iets verderop de artikelen 25, 26 en 27, welke dienen ter bevordering, oftewel geen belemmering van de Caribische landen binnen het Koninkrijk in hun economische en financiële activiteiten met andere mogelijkheden. Wij vragen u in de lijn van het voorstaande dan ook steun in het realiseren van de plannen van het kabinet Pisas II, of in ieder geval ons niet in de weg te staan in de realisatie van deze. In de parlementsvoorzitter hebben wij een mooie spreekwoord daarover. Si bonoke juda, nostrova. En dan gaan we het hebben over de ontwikkelingen rond de reiskosten van de overheid. Deze week werd bekend dat de overheid alle ministers een creditcard wil geven om op die manier efficiënter gebruik te kunnen maken van alle kosten die gemaakt moeten worden bij reizen. Ook heeft de minister van Financiën aangegeven dat er geen gebruik meer wordt gemaakt van reisbureaus omdat die veel te duur zijn. Dat ligt volgens Jurgen Lippinghoff van Maduro Travel toch anders. Hij was zeer verbaasd over de uitlatingen van de minister van Financiën. Die heeft gezegd dat het eigenlijk schandalig is hoeveel de overheid moet betalen aan extra kosten voor de reisbureaus. Hij ziet het niet zo en legt in dit gesprek uit wat volgens hem de achterliggende gedachte is. Ik was verbaasd, hooglijk verbaasd dat dit opeens eenzijdig in de pers terecht is gekomen. Want normaal ga ik ervan uit dat als er klachten zijn, dat er eerst overleg wordt gepleegd om erover te praten en dat het niet eenzijdig naar buiten wordt gebracht. Daarnaast klopt het niet, want er wordt een ticket, er wordt gesproken over het ticket, want als je dat online koopt, is dat 7000 gulden voor business class. En als ze het bij ons kopen, is dat 9400, geloof ik. Ja. Nou, kijk, een ticket van 7000, dat is het goedkoopste ticket wat er is. Althans, het minst dure, laat ik het zo stellen. Maar die is niet werkbaar. Als je je vlucht wil verplaatsen, kan dat niet. Dan ben je gewoon je geld kwijt. Dus dan ben je gewoon die 7000 gulden kwijt. Als je daar en tegen, ook op verzoek overigens, van veel van de ambtenaren van de overheid, boeken dus flexibelere tickets. Vergaderingen kunnen veranderen, data kunnen veranderen. Je moet ook je ticket kunnen veranderen zonder dat je al je geld kwijt bent. En dan moet je die zijn al eenmaal duurder. Dus daar zit het prijsverschil, daar komt het prijsverschil vandaan. Het enige wat wij als reisbureau in rekening brengen, dat is een handling fee. En die staat ook, want we krijgen geen commissies van airlines, et cetera. Dus dat is ons verdienmodel. We doen gewoon het werk, we boeken de tickets, we besparen veel tijd overigens. En daar vragen we een handelingsfee voor. En die staat ook gespecificeerd op de invoices die we sturen naar de overheid. Ja. Dus het is allemaal heel transparant. Dus ik ben echt heel erg verbaasd over wat er hier allemaal gebeurt. Want het is niet met jullie gecommuniceerd. Het is naar buiten toe gecommuniceerd van reisbureau is duur en daarom stoppen we ermee. Ja, zo is het gegaan. En sterker nog, ik heb al geprobeerd om zelf ook in contact te komen met de overheid. Niet vandaag of gisteren, maar 3 of 4 weken geleden. Gewoon omdat ik graag met mijn klanten praat om te horen of alles goed gaat, ja, nee. Maar dan is er niemand beschikbaar, of ze zijn er niet. Of als er dan een afspraak gemaakt wordt, dan wordt die een dag van tevoren afgezegd. Dus ik heb van mijn kant wel geprobeerd, en dat doe ik niet alleen met de overheid, maar dat doe ik met al mijn klanten. Om met ze te spreken, om gewoon te horen of de serviceverlening die wij verlenen, of dat kan verbeteren, of er iets aan de hand is. Dat is gewoon een normale gang van zaken. Dus ik ben zeer verbaasd inderdaad dat ik hier niet over benaderd ben en dat dit gewoon eenzijdig naar buiten is gebracht.
Mochten zich nog ontwikkelingen in deze zaak voordoen, dan houden we u natuurlijk op de hoogte. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We hebben u het belangrijkste nieuws op een rijtje gezet en hopen dat u daarvan iets heeft opgestoken. In ieder geval zijn we er morgen weer. Ik hoop u dan weer. Het allerbeste vandaag. Tot morgen en een goede dag verder. Dag.